Van der Broek pakt de trein van 8:33 in Venray om zelf te ervaren hoe druk het is. Dat blijkt een verkeerde keus. Deze trein is bij lange na niet vol. Ik had je na het 8 voor of 8 over 8 moeten komen. Dan had je waarschijnlijk wel gezien hoe er gedaan moet worden om erin te komen. We zijn te laat opgestaan. Ja, alhoewel dat voor mij nog niet eens zo'n probleem is. Ik sta altijd om 6 uur op. Maar ja, voordat we jullie allemaal hier hebben, hè, dan dachten we van doe toch maar even wat later. De Maaslijn is de drukste enkele spoorlijn van Nederland. Sinds Veolia in 2007 het treinvervoer overnam is het aantal reizigers fors gegroeid. Dat leidt geregeld tot ergernis van reizigers. Ja, je wordt opgehokt, zeg maar. Opgehokt in de trein. Je staat gewoon 4 man op een vierkante meter. Je kunt geen kant op. Je ziet ook wel eens mensen vallen flauw of zo. Dus, Daar heb je zelf ook meegemaakt? Ja, en niet zo vaak 1 keer of 2 keer dat er iemand gewoon heel flauw wil. Van der Broek reist vanmorgen van Venray naar Nijmegen en weer terug. Op station Nijmegen staat toevallig een afvaardiging van de SP hem op te wachten. Zij ijveren al langer voor verdubbeling van het spoor. De partij haalde daarvoor handtekeningen op en strikt ook de gedeputeerden. Dan moet je me wel een pen geven die schrijft. Hier, pak maar mijn eigen pen. We hebben daar een rapport van gemaakt en dan blijkt ook dat mensen zeggen van ja, we gaan soms met de eigen auto omdat het te druk is op deze lijn. En dan krijg je dat deze lijn eigenlijk aan hun eigen succes ten onder gaat. 400 tot 500 miljoen kost de verdubbeling en elektrificatie van het spoor. Nu rijden er dieseltreinen op het traject. Voor het project is nog geen geld gereserveerd. Van der Broek is wel al in overleg met het ministerie. We gaan al binnen een paar jaar de ergste knelpunten oplossen. Daar is reeds nu budget voor. Dus het is geen luchtfietserij. We gaan er al mee aan de slag. En 2020 is voor mij een mooie datum. Ook de provincies Noord-Brabant en Gelderland zijn bij de plannen betrokken.